Joet een prachtige winterdag en de lui ijs in de vet na nacht mee op een soort plekken matig en strenge frost. Maar dat is alweer gebeurd. We krijgen weer even taaiwaar en takkenwieken zal het kwakkelen. Joen en vannacht bewolking in beroene lucht en kans op wierte sneeuw, rein en ijzel, dus kans op gladens. Die ijzel en die wierte sneeuw is tijdelijk, maar toch goed rekening mee houden joen en van een pad in het eerste pad van de nacht. De temperaturen rennen vannacht op. De wind west-zuidwest en die is krachtig in het kustgebied, krijgt 406 en misschien later al wel hut in het waardgebied. En dan is de tongenzetten van morgen. Morgen dan met bewolking, rein, lichte rein, in de middag een droge periode en later in de middag alweer de buien. Hoe daar is dan 5 ont maar liefst 8 graden. En de wind krachtig rond hut, betekent stormig in het waardgebied, vooral later op het dag. En die komt uit noordwest en noordoost. Ja, en dan zetten we terug naar de joentijd en de nacht. Buien met kans op hagel en tonger. En dan is uiteindelijk de tongen we zetten voor takkenwieken. Maandag en daarmee eerst nog wel wat rein of buien, maar stadig gewoon niet kans op wierte sneeuw. En in de joentijd in de nacht kans op gladens. Hoe daar 4 graden, in de nacht min 1. En dan terug naar de tiesje, een paar sneeuwbuien, buikjes, ik kans op wat zinnen. Temperatuur hoe daar is van 3 of 4 graden, in de nacht lichte frost. Baasje een aantal sneeuwbuien en buikjes en kans op gladens natuurlijk. In de nacht lichte frost, hoe daar nog krijgt even plezier. Maar of dat het begin is van het echte winterwaar, we met een mandje maar weer even in het waarsje.